was early morning yesterday. I was up before the dawn. Met Goodbye Stranger gaan we terugkijken op 6 hele fijne theaterseizoenen. En gaan we dan echt alle hoogtepunten van Supertramp spelen en laten we voorbij komen. Het mooie van Supertramp is dat er 2 verschillende zangers en 2 verschillende componisten zijn. Met ieder een eigen kijk op alles en dat maakt de muziek zo divers en zo gelaagd.